Een levensbrief uit de 50er jaren van een zusterse boerenjong. Ik lees hem voor in klassiek zusters. Beste Betje, toen ik vanmorgen de koe aan het melken was, moest ik de ganse tijd aan jou denken. Ik was zo in mijn gedachten weggezakt, dat ik niet merkte dat ik neven de top melkte. Ik merkte het pas toen de melk in mijn klompen stond en mijn hozen pratsnat waren geworden. Ik had garuitsnoods gedacht dat ik nog eens verliefd zou worden op een meisje, want ik heb in de liefde al dikser op een aas gehouden en ik dacht, dat geeft niks meer met mij in de liefde, want het is al 2 keren uitgegaan. De eerste keer heb ik gevrijd met de dochter van een varkensboer uit Roosteren. Die had ik leren kennen toen ze naast me zat op een koffietafel op een begrafenis van mijn grootvader van de kant van mijn moeder, die ook in Roosteren woonde toen hij nog niet dood was en ook van de varkens leefde, totdat hij ram op een hond was gegaan aan een kapotte lever vanwegens veel te veel drankverbruik dat hij bij hem in de familie zit. Och, het was een goed meisje en ze had een richtig goed karakter, maar ze was een beetje een bluts, want toen wij eens in een wei liepen samen, zagen we een stier op een koe springen en toen zei ik voor de gekke Jan, zal ik dat ook eens doen? En toen zei zij, doe dat maar gerust, want dat is toch een koe van ons. Wat een druif, hè? Wat onnozel, hè? Ja, ze was nog niet goed ontwikkeld, maar van de buitenkant, maar niet van binnenin bedoel ik. En braaf was ze, braaf. Ze maakte zich nog een kruisteken als ze de koe ging melken. Die moeder van Nelke, die was dik, zo'n richtige trampelgoos. Daar moest je 2 keer omheen lopen, eer je alles had gezien. Ja, het was wel een spassige vrouw, al ze leven aan het kuiten en gekke teun maken. En toen de nieuwe pastoor zich bij hun bekend kwam maken en vroeg waar haar man was, zei, gaat u maar kijken in de varkenstal, die met een pats op, dat is hem. Maar die vader van Elke, dat was een richtige krekscheiter, want als Nelke me 's avonds bij hun uitliet en we op een dorpel stonden, ging die palissade de staldeuren toeklatsen en overal met de stallucht schijnen en met de sleutel rabbelen en we deden daar op een dorpel ook nog gaaruits niks, wat niet mag vanuit de kerk. Maar Nelke werd maar immer braver. Ze had in een boekje gelezen dat de verkeringstijd de gevaarlijkste tijd van het leven is. En dat had ze zich goed aangetrokken en ze werd immer braver in plaats van losser. Ze wilde bijna elke zondagmiddag na het lof op een fiets naar de kapel van Schilbergen echt, en dat is wijd fietsen, en daarbij kwam dat ze niet zo'n goede kits in had en kortademig was, en ik haar dan toujours in de rug moest duwen. Ik heb me toen diks kapot geduwd, vooral als we op een terugweg ook nog over de kanaalbrug moesten. Dan had ik dan de tong bekans op een fietsenlamp hangen en dan had ik de dag erop zo'n lamme arm dat ik amper kon melken. Op een goeien dag dacht ik kan haar toch niet mijn ganse leven lang blijven duwen, want dat houdt een paard nog niet uit. En toen zijn wij maar uiteen gegaan. Het was in de pruimentijd en toen ik ben afgehouden, heeft ze me nog een tuit pruimen gegeven en die heb ik onderwegens allemaal opgegeten. En de dag erna heb ik meer op het huisje gezeten dan op het veld. Nelke is kort daarna in het klooster gegaan en ingetreden bij de rijke zusters van het arme kindje Jezus.
Als ik pruimen eet, moet ik nog wel eens aan Nelke denken. Een tijd daarna heb ik nog eens gescharreld met een kleermaker, zijn dochter in Eg, die Tilla heette, en wat Nelke te weinig had, had Tilla te veel. Het was zo'n richtige torvelrot en nogal ritsetig, en die kon peunen dat me de asem achterbleef, en dansen kon die, vooral walsen, die walsde me soms plat, maar die ouders van Tilla, dat waren van die richtige stensberen en altijd maar stuiten op zichzelf. En ze waren er gaaruits niet voor dat hun dochter met een boerenjongen uit Zusteren aan het omgaan was. Vooral die vader, die jaagde mij altijd de gordijnen in. Hij zei eens tegen mij: "Wat loop jij toch, lomp, je lijkt krek een paard." En toen zei ik: "Ik werk als een paard, dan loop ik ook als een paard." En die moeder was ook altijd neutelijk tegen me. Het was zo'n richtige zijvertrien en zat mij altijd aan te merken dat ik er altijd zo voddelig en met verfrumselde kleren bij liep, en dat het kruis in mijn boks altijd te laag hing, en dat ik zondags een slips moest om hebben. Maar ik liet mij niet als schottelsplak gebruiken, en toen is het uitgeraakt met Tilla, maar dat kwam ook omdat zij geen koeien verdragen kon, want als ze er een aanraakte, kreeg ze daarna blazen op de benen, en je hele leven met een vrouw leven met blazen op de benen is ook geen leven. En toen heb ik maar de pin erin gehouden en ben afgehouden. En toen had ik de tijd vol van het vrije, en toen heb ik nog even gedacht om kloosterbroeder te worden, maar daar heb je ook niks, want dan weet je ook van achteren niet dat je van voren leeft. Mijn moeder vond het heel erg dat ik geen schans meer had, en ze is te voet op en af naar de kapel in het zand van Roermond gelopen om een goede vrouw voor mij te bidden. Maar voor mijn vader Naart maakt dat allemaal gaaruits niks uit, die zegt altijd: "Vrouwlui, dat zijn juist pleisters, de een houdt niet en de andere laat nooit meer los." Maar, nou, er is opeens een wonder gebeurd, want nu ben ik ram verliefd geworden, zomaar opeens, op jou, Betje. Toen ik gisteren bij je vader in de smederij ons paard moest beslaan laten, kwam jij opeens aanlopen en begon toen ons paard over de kop en den hals te aaien. En toen dacht ik, was ik maar dat paard. En toen vroeg jij mij ook nog of ik een tas koffie kwam drinken, en toen voelde ik mij echt gepeerskeuteld, en ik wist echt niet wat over mij heen kwam, en ik werd zo week als wiks, en ik was zo doorheen dat ik vergat de klompen uit te doen, en van de oprichting heb ik toen ook nog de koffiepot omgestoten, en toen zaten we allebei onder de brozelen, en toen heb jij met je scholk alles weggeveegd, en wat hebben we toen spas gehad en ons kapot gelachen. Toen ik met het paard hevens ging, heb ik aan één stuk lopen te fluiten, en anders fluit ik nooit. En nou denk ik alleen nog maar aan jou, en daarom ben ik vanmorgen tegen een melktuit aangelopen en lang weg in de meshoop gevallen, en vanmiddag heb ik het veken van de varkenstal open laten staan, en toen zijn alle varkens uitgebroken en de straat opgeveegd, en er kwam juist een kuilbus langs, en die moest toen hard afremmen, en toen zijn de kuilpitters ram door elkaar gerabbeld, en de meesten hadden ook nog zitten te pitten, en daarvoor
daar was wat los. En nou schrijf ik jou deze brief om je wat te vragen. Betje, zou jij zondag met de kermis met mij uit willen gaan? Zullen we afspreken na het lof op de kermis om 4 uur bij de schietent? Dan schiet ik een roos voor je af en die steek ik je dan in je mooie zwarte haren. En dan gaan we in de schommel en heel hoog, ik schommel je den hemel in. En wat we dan doen, mag jij zeggen, maar ik moet wel op een tijd hevens om te melken. Kom je echt, Betje? Ik ben vol in verwachting en hoop van jou hetzelfde. Wees gegroet, Nol van Aert.